Oi mandise kaimyo mi konti de kwa kumina sinima mi doro. De naam Krioro Wiki is bedacht door jongeren van NAX en geïnspireerd door die Krioro mama. Deze mama paste op haar kinderen, op de kinderen van de slaafgemaakte en zelfs op de kinderen van de slavenmeester. Zorgzaam, opvoedend, brengt rust, zorgt voor saamhorigheid. Een sterke, trotse persoonlijkheid die haar eigen waarde kende. Anders worden kinderen niet aan haar toevertrouwd. Dat gebeurt nu ook niet, toch? Dus dat was man, ding, balans in een chari, chingo, dus dat was die Krioro mama. En vandaar die inspiratie om deze week die Krioro mama te noemen. Omdat we haar beslist kunnen zien als inspiratie en rolmodel voor generaties hierna. Nou, geïnspireerd door deze gedachtegang, zouden wij ook, zoals velen van ons dat al doen, moeten kijken en leren van de overlevingskracht van de tot slaafgemaakte tijdens de slavernij. En direct daarna. Hun capaciteit om het hoofd te bieden aan die drastische veranderde omgeving is niet mals. Maar laten we niet alleen die focus zetten op die katipo. Dus dat is wel wat we hier naartoe willen gaan. Wat kunnen we leren? Wat moeten we meenemen in het dagelijks leven? Hoe moeten we onze kinderen opvoeden? Wat moeten we ook loslaten? In geval van slavernij het is al overal wordt dat gezegd, is het een mensheid die in generaties van 300 jaar collectief en systematisch geestelijk en lichamelijk kapot is gemaakt door vernedering, marteling en uitbuiting, waarbij zelfs zielsverwonding heeft plaatsgevonden. En dan zeggen vlug naar onbekende bossen. Het is niet eens zo lang geleden, van 45 jaar, eigenlijk van het 45 jaar. Dus nu niet gram Dus niet zomaar, want dat zijn de geluiden van de jongeren ook nu, hè. Niet zomaar kan gesteld worden dat de slavernij verleden geen invloed heeft op ons. Maar ik wil dus aan de hand van hedendaagse theorieën, dus de Sansan, om eens toe kan man, de psycholoog, al dat soort man dat hij en sociaal-economische ontwikkeling een relaas maken, een relaas voortzetten van hoe we moeten leren uit ons verleden en hoe we kunnen veranderen onze eigen toekomst. Want we hebben gezien, die capaciteit om te veranderen is er. We hebben het gedaan. Nou, wat zegt die wetenschap? Gedrag of levensstijl die ontwikkeld is in een bepaalde periode wordt overgebracht aan de volgende generatie. Dus dat lijkt niet van dit nu. Dus we worden op een bepaalde manier opgevoed. De wetenschap geeft verder aan dat eigenschappen van onze voorouders in onze genen zitten, in onze DNA. Dat betekent we nemen ze onbewust mee in ons gedrag. Maar dit gedrag verandert naarmate de tijd verstrijkt en wanneer we in contact komen met andere levensstijlen en wanneer we informatie tot ons nemen. Dat betekent dat wij gedrag ook bewust kunnen veranderen door daarvoor te kiezen. En dat bereiken we door een bepaalde discipline te creëren. En een andere levensfocus, een andere levensfilosofie op na te houden. Dus eigenlijk zegt die hele wetenschap die er nu is, una caso. Dus nu wanneer wij stellen, voelen, zien dat slavernij heden ten dagen nog invloed heeft op ons als Afrikaanse diaspora. En we dat ook nog kunnen staven aan hoeveel families die toeken los ik moet voor haasten van huis en je te veel beweegt en ze willen mijn natural haar laten zien. We kunnen dat nu ook staven aan de hand van die drop-outs, cijfers, werkloosheid, sociaal-economische welvaartsstatus. En dan bedoel ik niet van 1 of 2 of een paar individuen, maar collectief. Dan is het wellicht van belang, en dan praat ik tot de mensen die nu zeggen dat dingen helemaal geen invloed op ons. Dan is het wellicht van belang dat we erkennen dat er iets mis is. Maar het is van groter belang dat wij weten dat we in staat zijn om het te veranderen.
Maar, net zoals die slavernij een systematisch georganiseerde collectieve aanpak was. Evenzo zal die aanpak nu om te veranderen zo systematisch moeten zijn. Trapas na de aan individuele na die deel op het veranderen. Aan opstaan. Ik heb dus 2 termen laten vallen. Levensfilosofie en een systematische collectieve aanpak. Wat is levensfilosofie? En is het überhaupt nodig? Wat kunnen we leren van toen en wat kunnen we meenemen? Wat zou de levensfilosofie van toen zijn geweest? U kunt zich toch voorstellen dat die levensfilosofie of die levenshouding in die periode van de slavernij zich kenmerkte door overleving. En hij dacht survival mode. En gegeven die duur van die slavernij, 200 jaar, kan je zeggen het is heden ten dagen bewonderingswaardig, bijna bovennatuurlijk. Want die stem, maar maak je zo, ik geloof met psycholoog kan je doen. Maar het is een bovennatuurlijke doorzetting en uithoudingsvermogen. En daarvan zullen we kunnen leren. Maar wat is nog meer kenmerkend voor die survival mode? Survival, ik wil overleven. Is een kamoro. Neem sasandisi. Survivors wachten niet op anderen om ze te redden. Survivors kennen hun eigen motivatie om te leven. Wat hebben die survivors toen gedaan? Op een gegeven moment hebben ze gedisconnect van de werkelijkheid. Ze hebben hun eigen motivatie gezocht. Van de liedjes te zingen. Eigenlijk bijna therapie. Figuurlijk, maar ook letterlijk vluchten. En dan kost deze man. Maar om te overleven, wanneer je zo'n overlevingsmoed hebt, en die overleven de enige weg is het ook wel makkelijk om uitgespeeld te worden. Dus dan breng je survival mode ook met zich mee. Maar uiteindelijk is het is een absolute traumatische periode en men heeft het overleefd en daarop moeten we focussen. We kunnen vandaag dus een aantal eigenschappen meenemen. Doorzettingsvermogen, zelfmotivatie, niet wachten op anderen om jou te redden. Maar we moeten ook loslaten als collectief van die toen natuurlijk ontwikkelde levensstijl gericht op survival. Dat moeten we ook wel loslaten. Als wij zowel individueel als collectief verband ons richten op puur overleven, is onze sociaal-economische plek als collectief op die maatschappelijke ladder ook niet zo vreemd. Als je ons alleen maar richt op survival. Ons collectief businessmodel is dan eerder een hossel in plaats van een bedrijf. We bereiken snel een plafond. En als dat naast we gaan generatie hiernaast. Onze organisaties zullen zwak zijn als er alleen gericht zijn op survival. En in die survival mode worden wij uitgespeeld en wij laten ons uitspelen, want wantrouwen is groot. We moeten dus uit die survival mode. We moeten naar een levensfilosofie of een levensstijl van generatieoverstijgende groei en ontwikkeling. Dus aan het overleven moeten we groei, ontwikkeling. Waarbij we die eigenschappen van doorzetten, zelfmotivatie, die zich extra hebben gemanifesteerd in deze periode, dat we dat weer ons eigen maken. Een andere woordcombinatie die ik heb gebruikt is systematische en collectieve aanpak. Willen we collectief sociaal-economische groei en welvaart bereiken, dan zal het niet iets zijn van een persoon of een individuele organisatie. Het zal een collectiviteit van organisaties moeten zijn die aangeven dit is genoeg. Het gaat om een
systematische aanpak die er toen is gebruikt, dus die systematische aanpak moeten we nu ook inzetten. We gaan die business case moeten uitwerken hoe wij collectief die economische groei van ons en onze nazaten kunnen bewerkstelligen. We hebben een aantal organisaties en personen die zich cultureel en sociaal ook al inzetten. Of Afro-Surinamers. Er is een hoop baanbrekend werk ook al verricht. Er zijn initiatieven en acties die hebben geleid tot een zekere mate van bewustwording en lotsverbetering heden ten dagen. Ze hebben ook bijgedragen tot meevorming en tot die van de uur. Maar er moet veel systematischer te werk worden. We noemen nu die Creole Wiki. We noemen nu die Creole Wiki. We moeten het zien als een paraplu-organisatie waarbij we onszelf zodanig organiseren dat we er allemaal voordelen aan hebben. Er zijn een paar punten. Kosten besparen, afstemmen van evenementen op elkaar, maar vooral schaalvoordelen. Want wanneer ik hier een beetje iets heb, daar een beetje iets en daar een beetje iets en we promoten het allemaal eventjes apart, nou probleem. Terwijl ik zit daar samenkomen. Ik pot money samen. Jo, daar is het een qua buitenland. Dat betekent dat we onze cultuur, schaalvoordelen, we maken dan die omslag van puur cultuur naar business, naar creatieve industrie, naar cultuurtoerisme. Dat betekent niet dat we zeggen van 1 juli moeten we laten, dat zeggen we niet. 1 juli moeten we terecht herdenken en ons bezinnen. Maar we kunnen tegelijkertijd deze periode collectief en commercieel aanpakken en dus een toerismeproduct lokaal en internationaal aanbieden. In plaats van consumptief, productief. In plaats van consumptief, productief. Het gaat niet dat wij anderen, dat we dus vertrouwen. Voor onszelf. En in deze periode kan je een aantal dingen doen. Geld bij elkaar, regie, weet je, dus training. Dus je kan het ding zodanig neerzetten. Dus ik word nu al, als ik die toekomst zie vormen, ik word nu al hysterisch. Weet je hoe mooi het is? Huh? Kijk met me mee in die toekomst. Hoe mooi dit kan zijn. Huh? Daarvoor staan niet alle organisaties aan tak, leren we doen mee aan Asanis. Die systematische collectieve aanpak eist een duidelijke focus en richting. Dus naast Creole Wiki zijn er nog andere dingen. Productie, kapitaal vergaren, duidelijke strategische doelen. We hoeven niet alles te willen doen direct tegelijkertijd. Maar ook de partners uitkiezen. Heldere actieplannen en organisatorische inrichting. Dat betekent inrichten zijn zodanig dat iemand produceert. Want als je hebt een organisatie met boyo, ja, een teambedrijf met boyo in je koekeroe, maar als je een groot, die organisaties in de travasie, dan kan je onvermogen. Dus zo if we make een groot ons organiseren, ons travasie. Met een duidelijke groeimodel en duidelijke investerings- en verdienmodel. Het vereist dus, en dat wil ik benadrukken, samenbundelen. Maar niet gewoon zomaar, hè? Clusteren. En niet gewoon clusteren, zomaar clusteren. We moeten een waardeteken vormen waarbij iedereen zijn onderdeel heeft, waardoor we elkaar kunnen versterken. Meka kiti dati. Atra kiti koti bani badat. A kiti sa umus meki, nou een kiti pe we bondru pe we link aan elkaar en iedereen moet zijn eigen draag. En belangrijk is win-win. Elke organisatie moet zijn win eruit kunnen halen. We moeten dus die transitie maken van overlevende en verzorgende organisatie, van een overlevende, verzorgende organisatie naar een organisatie van innovatie en groei. Dat eist een andere vorm van management, dat eist een andere vorm van leiderschap. Je bent niet eigenaar van die organisatie. Je bent manager, je bent leider en je charge de water. Niet voor nu, maar voor de generaties hierna.
Daarom is die 20 jaar dat dan generatie. Moeten we als voorbeeld nemen. Ik wil ook meegeven. Ja, en dan ook nog, we hebben gesproken over investering en verdienmodel. En het uitwerken van financieringsmodaliteiten. En die zijn er. Je hebt diaspora, financieringsmodaliteiten. Dat is maar voor ons aan daar precies. Hoe gebruik je nog jouw Afrikaan diaspora mogelijkheid? Hoe gebruik je nog? Kom nog op ons aan het jaar, is mijn drijven toe, die dan niet normaal is, maar die daar is het. Dus mij kon exclusief doen, heel aan kom bepalen. Zakelijk iemand zit als aan kom. Dus het gaat om die diaspora, ko-bondroe, ko-soekoedeman, ko-farmaketen. Een keten voor ontwikkeling, een economische keten. En laten we elkaar begeleiden, onderwijzen. En in die periode, en precies daarna, zijn er ook financieringsmodaliteiten uitgewerkt. Kent u dat? Dat is mooi. Alleen, dat is mooi niet. Waarom is later de waarom is waarom wordt dat? Soms ook voor zijn niet in de school of bij school. Nou, daarop moeten we gaan focussen. Want het model was eraan. Maar nu moeten we die shift structureel maken om het niet conceptief te gebruiken. Want if je put in consumptie in een grow, ga niet consumptief gebruiken, maar make a money grow, make it chill. Maar ik wil ook meegeven, ik weet dat het misschien een beetje gevoelig gaat zijn. Laten we onze geloofsovertuiging ook evalueren. Die ene die is ons opgelegd, maar ook die ene die wij zelf hebben ontwikkeld in die periode, onder die omstandigheden. Laten we hem evalueren, laten we hem onder de loep nemen en die accenten en die focus, misschien moeten we dat ook gaan aanpassen naar UNO. In plaats van food fatty, pasha nakmi, fatty, ha! Making grow, setus revi. Anyway, we zullen dus onze levensfilosofie moeten veranderen. We zullen ons als clusterorganisaties volgens een bepaalde systematiek moeten inzetten om een collectief sociaal-economische groei en ontwikkeling voor onszelf te bewerkstelligen. Niemand gaat ons redden, we moeten het zelf doen. En laten we onszelf, mevrouw Stappers heeft het al gezegd, stereotyperen toch? Laten we onszelf niet in een hoek laten plaatsen en vervolgens die hoek koesteren, want naar draadboom dit, naar draadboom staan. We kunnen veranderen, we kunnen het al laten zien. Eigen waardering voor het eigen en elkaar versterken moeten geen loze uitspraken zijn. Laat dat ook niet zomaar woorden blijven. Gebakken lucht. Laten we die dankbaarheid ook laten zien in onze daden. En dat aan zomaar desma overleef na katibo. Aan zomaar desma feti stree. We zijn het aan hun, onszelf, onze kindskinderen verplicht om meer economische, sociale, culturele vrijheid te bereiken in het leven. Emily van Kree.